Het kan, blijkt uit onderzoek. Een Grevelingenmeer met zoet water. Is dit dan de oplossing voor de boeren? Het provinciebestuur is enthousiast, maar er zitten nog veel haken en ogen aan. En verder in deze uitzending. Veel vragen over geschorste secretaris. En er moet meer gesnuffeld worden. Goedenavond. Van zout naar zoet. Een zoet Grevelingenmeer is een stapje dichterbij gekomen. Onderzoekers concluderen dat het mogelijk is, al is het wel met dure technische ingrepen. De waterkwaliteit van het Grevelingenmeer is slecht. En boeren hebben behoefte aan extra zoet water. Die twee dingen waren voor de provincie Zeeland aanleiding om een onderzoek te doen naar de verzoeting van het zoute Grevelingenmeer. Verzoeting kan, zeggen de onderzoekers. Door de inlaat bij de Grevelingen te verleggen van de zoute Oosterschelde naar de zoete Krammervolkerak en door de bouw van een zoutdam die zoutwater onder de Grevelingendam doorduwt, ontstaan twee lagen. Een bovenlaag van zoetwater en een onderlaag van zoutwater. Zoet rivierwater dat lichter is en daardoor bovenop drijft, duwt het zoute water naar beneden. De verwachting is dat het meer door deze techniek voor 95% zoet kan worden. Maar toch zijn er ook onzekerheden. Het is niet duidelijk wat het zoete water doet voor de natuur en de waterkwaliteit. Ook is het maar de vraag of er genoeg zoetwater beschikbaar is vanuit de grote rivieren. Bovendien betekent een zoet Grevelingen vrijwel zeker het einde van de beroepsvisserij. Het meer is vooral belangrijk voor de oester- en de kreeftenvissers. Gedeputeerde Arno Vaal, die opdracht gaf voor het onderzoek, is blij met de uitkomsten. Het vraagt natuurlijk best nog wel heel veel vervolgonderzoeken. Maar in eerste instantie dit onderzoek heeft een resultaat gegeven waarvan ik denk van nou van hieruit kunnen we de gesprekken verder met elkaar starten. U zegt ik word er blij van, maar wat is hier goed nieuws aan? De zoetwaterbeschikbaarheid die staat onder druk. En dat is niet alleen in Zeeland, in de Zuidwestelijke Delta, maar in heel Nederland. En we zijn gewoon aan het kijken van nou, wat voor mogelijkheden hebben we in de toekomst om meer zoet water tot onze beschikking te hebben. We weten gewoon als we kijken dat we dat zoete water zoveel mogelijk dat we dat moeten koesteren en dat we dat ook vast moeten houden, moeten bufferen. Nou, onder andere is bijvoorbeeld het Grevelingenmeer een mogelijkheid om daar te kunnen bufferen en vast te houden. En dat is belangrijk onder andere voor boeren om hun land te kunnen besproeien. Nou ja, het is niet alleen voor boeren, denk ik, want we zien dat de zoetwaterbeschikbaarheid, dus ook bijvoorbeeld drinkwater, maar we zien ook voor de industrie en industriële processen, proceswater, er is steeds meer zoet water nodig. Aangeschoven verslaggever Nadia Berkelder. Ja, er ligt nu een plan, maar wordt dat Grevelingenmeer nou ook echt zoet? Nou, op korte termijn in ieder geval niet, want er moet eerst nog overlegd worden met andere overheden rond het meer. In de eerste plaats natuurlijk over de vraag of zij dat wel willen en over geld, want het plan kost 250 miljoen euro. Vaal denkt zelf dat het wel 2050 zou kunnen worden. Ja, en wat zijn nou eventuele bezwaren nog? Ja, in de eerste plaats is het Grevelingenmeer natuurlijk een natuurgebied en dat betekent nogal wat voor alles wat daar leeft als je dat water ineens zoet maakt. En in de tweede plaats zijn er nog beroepsvissers actief, dat zag je net in het filmpje. En het geld natuurlijk, want 250 miljoen is echt veel geld. Dus wat is nu de volgende stap? Nou ja, meer onderzoeken naar de effecten op de natuur en op de waterkwaliteit. Nog even afwachten dus. Dankjewel, Nadia. De gemeentesecretaris van Middelburg is per direct geschorst. En dat zorgt voor veel onduidelijkheid. Raadsleden willen weten waarom, maar tasten vooralsnog in het duister. De gemeentesecretaris van Middelburg is niet zomaar een functie. Het is eigenlijk de hoogste ambtenaar van de gemeente. Het is dus eigenlijk de persoon die alle ambtenaren leiding geeft. En tegelijkertijd is hij ook de adviseur van het gemeentelijk bestuur, van het college van B&W. En dat college, het college van burgemeester en wethouders, heeft hem met onmiddellijke ingang geschorst. De reden? Een verschil van inzicht. Voor vrijwel alle oppositiepartijen in de gemeente Middelburg komt dit besluit als een complete verrassing. En dat is vooral omdat de gemeentesecretaris dit werk al 17 jaar doet. Dat daar dan nu zo plotseling en acuut een einde aan komt, roept bij iedereen vragen op.
Want wat is er nu precies gebeurd? En waarom wordt hij zo acuut weggestuurd? Ik heb even gekeken en het gebeurt niet heel veel. Meestal denk ik dat als er verschillen van inzicht ontstaan, dat je er op een andere manier uit probeert te komen. En hier heeft het college kennelijk de noodzaak gezien om per direct te zeggen van stoppen. Voor nu. Het college van B&W wil er nog niet veel over kwijt. Behalve dan dat het niet gaat om wangedrag, maar de invulling van de functie. En dat er heel veel gesprekken aan vooraf zijn gegaan. Maar dat neemt niet weg dat het opvalt. Maandag komen de raadsleden terug van het politieke reces. En met name die oppositiepartijen hopen dan dat er snel meer duidelijk wordt. Ja, en de gemeente is hard op zoek naar een vervanger en hoopt volgende week een naam bekend te maken. Een dodelijk ongeluk gisteren begin van de avond in Grijpskerken. Een 23-jarige Duitse man kwam om het leven nadat hij op zijn fiets werd aangereden door een auto. Het slachtoffer was hier op vakantie met zijn familie. Het ongeluk gebeurde op de kruising van de Kiefietshoekweg en de Zwanenburgse weg. Huidig Kamerlid Anita Pijpelink uit Middelburg staat op plek 26 op de lijst van GroenLinks PvdA voor de komende verkiezingen. Dat lijkt, kijkend naar de peilingen op dit moment, genoeg voor nog eens 4 jaar in de Tweede Kamer. Laat je hond meer snuffelen, zegt hondenexpert Suzanne van der Beek uit Kleverskerken. Het is de eerste levensbehoefte van een hond, maar ze doen het naar haar idee te weinig. De meeste mensen hebben best wel een hoop dingen te doen op een dag. Dus als ze dan gaan wandelen, hebben ze niet altijd tijd voor om een hond lekker uitgebreid te laten snuffelen. Vandaar deze snuffeltuin voor iedereen te bezoeken. Suzanne heeft wat extra geurtjes toegevoegd. Dierlijke geuren, bijvoorbeeld ongewassen schapenvacht, paardenhoefjes, maar ook kruiden en nou ja, van alles en nog wat. En snuffelen is een hele mooie manier om tot ontspanning te komen. En misschien voor de baasjes ook wel, als die even lekker niks doen terwijl hun hond op snuffeltocht gaat. Voor ingewikkelde ingrepen verwijzen tandartsen vaak door naar een zogeheten verwijspraktijk. Zeeland heeft er nu één in Goes met meerdere specialismen onder één dak. Officieel wordt hij deze week geopend. Onofficieel draait de praktijk al sinds december en zijn er al zo'n 2000 patiënten behandeld. Zo, goedemiddag. Hoe is het gegaan na de vorige keer? Ja, wel prima. Ging het goed? Maar je voelt wel de volgende dag dat er iets gebeurd is. Ik ben hier terechtgekomen door een andere tandarts. En dat het echt niet goed ging met mijn tanden. En ja, deze tandarts kan meer als een gewone tandarts. Want in deze nieuwe verwijspraktijk werken gespecialiseerde tandartsen. Implantologie doen we, parodontologie, tandheelkundige slaapgeneeskunde, endodontologie. En mijn vrouw en tevens mede-eigenaar van deze praktijk is erkend kindertandarts. En op het moment dat het wat complexer wordt, is het heel fijn dat collega's van een andere discipline mee kunnen kijken. Gaat dat goed? Ja hoor. Ja? Oké. Als patiënt kom je hier alleen terecht als je doorverwezen wordt door een medisch specialist. Vaak je eigen tandarts. Bijvoorbeeld omdat die het te druk heeft en geen tijd heeft voor een langdurig behandelplan. Of minder gespecialiseerd is in een bepaalde ingewikkelde ingreep. Dit is allemaal, dat past niet, hè? Nee, precies. Zeeuwse tandartsen laten in een schriftelijke verklaring weten blij te zijn met de verwijspraktijk in Goes en noemen het een waardevolle aanvulling. Hierdoor is de kwaliteit geborgd en kan soms enige druk van de reguliere agenda worden gehaald. En patiënten hoeven veel minder ver te reizen voor deze goede zorg. Dat is vooral voor verwijzing naar de kindertandartsen een heel groot voordeel. Verhelst runt de praktijk samen met zijn vrouw Marjolein van Ulsen, die officieel is opgeleid tot kindertandarts. Veelal gingen kinderen vanuit hier ofwel naar Rotterdam ofwel naar Breda. Ik heb zelf in een praktijk gewerkt in Rotterdam, waar er echt veel vraag was om hier in de regio iets op te zetten, zodat kinderen wat dichter bij huis geholpen konden worden. Zoals de 6-jarige Celine uit Krabbedijken, die het bij haar eigen tandarts iets te spannend vond. Gaan we even kijken. Zo. Kan je het goed zien, Unicorn? Volgens mij wel, hè? Nou. Onze tandarts adviseerde om haar geen trauma te laten oplopen, haar dan door te verwijzen naar deze verwijspraktijk. Hey, als ik op het knopje druk, dan gaat deze een beetje rondjes draaien. En dat kriebelt een beetje. Voel maar met je vinger. Ik vind het niet kriebelen. Nee? Ja, ik ben er echt heel erg blij mee. Goed zo. En ook eentje van de Unicorn? Kan die dat? Ze heeft veel meer tijd voor Celine en dat heeft ze ook echt nodig.
Je merkt echt dat ze met een gerust gevoel ook weer terug naar huis gaat. Dat is gewoon heel fijn. Ging het goed? Hartstikke goed gedaan. Vrij veel bewolking vandaag, maar wel warm. Het werd 24 tot 28 graden. Morgen is het wisselend bewolkt met af en toe zon en er kan hier en daar een bui vallen. Het blijft vrij warm. De dagen erna koeler, maar dan ook meer kans op regen. Hoe dat precies zit hoor je zo meteen van Jules. Wat mij betreft tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu. Fijne avond.